Soms denk je dat liefde een houdbaarheidsdatum heeft. Dus waarom zou je na je 40ste, 50ste of zelfs daarna nog een partner willen? Waarom zou je op die leeftijd opnieuw verliefd worden? Het doet me denken aan een man die elke dag naar een bar ging. Ook al dronk hij geen alcohol. Hij bestelde altijd mineraalwater met ijs. Op een dag vroeg iemand hem: als je niet drinkt, waarom kom je dan? En hij antwoordde: een bar heeft veel meer te bieden dan alleen maar alcohol. Want denken dat een relatie alleen maar om intimiteit draait, is liefde heel oppervlakkig begrepen. Liefde na je 40ste gaat niet meer alleen over passie. Het gaat over gezelschap, verbondenheid, rust en vrede. Over het vinden van iemand met wie je in een ander tempo door het leven kunt gaan. Want er komt een tijd dat je niemand meer wilt imponeren. Je wilt gewoon de rust voelen naast iemand. Wennen aan een nieuwe hand, een nieuwe knuffel en die vrede van het gevoel dat je niet langer alleen bent. Iemand hebben om 's ochtends rustig een kopje koffie mee te drinken en over van alles en nog wat te kletsen. Of samen naar de zonsondergang kijken en je vredig voelen zonder de behoefte te voelen indruk te maken of iets te bewijzen. Want volwassen liefde heeft niet zoveel lawaai of zoveel beproevingen nodig om echt te voelen. Het gaat om twee mensen die veel hebben meegemaakt en toch besluiten hun hart opnieuw te openen. Want na een bepaalde leeftijd weet je hoe pijnlijk het is om te verliezen, teleurgesteld te raken en opnieuw te beginnen. Maar je leert ook iets belangrijks, dat prachtige liefde bestaat en nog steeds kan komen. Je zoekt niet langer naar spelletjes, verwarrende relaties of mensen die niet weten wat ze willen. Nu zoek je iemand die je gezelschap houdt, je rust geeft en je niet emotioneel uitput. Want als je emotioneel volwassen wordt, begin je op een compleet andere manier lief te hebben. Dieper, bewuster, rustiger en veel echter dan voorheen. Je hebt niet langer lief vanuit angst of vrees. Nu heb je lief vanuit een bewuste keuze en innerlijke rust. Want ware liefde heeft geen houdbaarheidsdatum, geloof me. Ze eindigt niet met de jaren. Zolang je kunt voelen, kun je ook weer lief hebben. En misschien komt de grootste liefde van je leven wel wanneer je eindelijk leert jezelf echt te waarderen. Want ware liefde kent geen leeftijd. Gewoon, that's it.